Welkom. Welkom. Bij update nummer 37. 37. 37. Een heleboel nieuwe spelletjes zijn er deze week binnengekomen. Vorige week ook. Zoveel dat we onze lijst maar hebben ingekort. En dat we dachten, we gaan toch maar meteen al wat dingen opschuiven na de volgende keer. Ja. Want we willen je niet een uur lang je avond verpesten, zeg maar. Nee, ja, terwijl dat makkelijk zou kunnen. Ja, we kunnen makkelijk, we kunnen een speelfilm vullen met gemak zelfs. Ja. Maar dat willen we, dat is niet ons plan. Voor ons kan het wel, maar we willen het wel leuk houden ook. Zeker. Ja, nou, we kunnen natuurlijk wel aan praten, maar laten we het gewoon niet zien, denk ik. Ja, dat is goed. Nou, ik heb hier iets. Kijk, hier komt een iets aangevlogen. Een flying... Oh, een pokerfiche. Kijk, een pokerfiche. €50. Het mooie van dit pokerfiche is dat er uit deze oor nog zo'n pokerfiche komt. En zelfs hier uit mijn mond komt nog een pokerfiche. Oké. Okay. Heb je drie verschillende pokerfiches. Ja. Nou, dit was pas eigenlijk het begin, want met deze pokerfiches die kun je van links naar rechts, van boven naar beneden laten springen. Nou, aangezien met de tijd hier heb ik nog niet helemaal de tijd gehad om alles te leren. Alles goed te leren. Er zit een bepaald ritme in en een bepaalde volgorde. Het is niet moeilijk, maar je moet het wel even een paar keer ook voor de spiegel gedaan hebben. Ja, want je hebt natuurlijk drie kleuren. Ja, kijk, dat is het mooie eraan. Maar ook tevens het lastige. Wat bedoel ik zo zeggen, als je een normale coinse quartz, die bijvoorbeeld in Shell zou kunnen werken, hoeft niet trouwens. Dan zijn al je munten zien er hetzelfde uit. Dus je kunt altijd, maakt niet uit welke munt, eventueel wisselen voor een andere. Ja. Hier kun je niet zomaar... de een is niet de andere, laat ik zo zeggen. Nee, klopt. Dat is juist het gave eraan. Want inderdaad, normaal gesproken bijvoorbeeld met drie munten, drie fly routine. Dan is het, waar je zegt, dezelfde munt. Ja. Maar nou zie je echt van rood, boom. Ja, rood gaat van hier naar daar. Precies. Nou, aangezien we weten dat dat niet kan, zou je bijvoorbeeld al twee rode moeten hebben. Laat ik een voorbeeld noemen. Ja. Dan zou je ook twee witte moeten hebben en twee blauwe. Maar je hebt niet geen zes fiches. Nee, nee. Het is zonder gimmicks. Geen shells. Ja, geen shells. Ja, het is wel gimmicks, maar zonder shells inderdaad. Dus, we laten het filmpje even ondertussen, we praten gewoon even hier draaien. Dat je kunt zien wat het echte complete effect is. Ja, het is niet moeilijk, maar inderdaad, het is wel eventjes oefenen. Je kan het niet in je t-shirt doen. Het makkelijkste is als je een colbertje aan hebt of een trui. Ja. Dan, of een blouse, zoals ik het nou heb, gaat ook hoor. Ja. Maar dan... je moet gewoon even zorgen dat je dus alle fases goed in je hoofd hebt zitten. Want dan kom je precies uit met alles. En als je één fiche op de verkeerde plek hebt, dan gaat heel het verhaal niet door. Dan heb je een ander truc. Maar Flying Colors van by Orion. Ja, het is heel mooi gemaakt. Speciaal gemaakte fiches. Ja. Het zijn geen cheap uit de blokken poker set gehaalde fiches. Zijn inderdaad voor deze routine... met de hand gemaakt. Yes. Als je ze krijgt, dan zie je ook waarom dat zo is. Er zit nog een mooi zakje bij waar je ze eventueel nog in kan doen. Ja. Een hele duidelijke instructie. Ik spreek het even zelf in een doosje. Want tegenwoordig weet je het maar niet. Met een online instructievideo. Ja, maar... Er zou een DVD in passen, namelijk daar was ik even benieuwd, maar ik weet het niet, wist het even niet meer. Heel duidelijk uitgelegd. Dus heel gaaf effect voor... degene die een poker, misschien een casinoavond moeten organiseren of gewoon een hele gave truc willen met pokerfiches. En kost Flying Colors, €85. Ja, voor een zeer mooi effect. Absoluut. Zeer mooi effect. Ik heb hier een aantal kaartjes. Mm-hmm. Ik heb hier een kaartspel. We pakken er twee stapeltjes van. Zo. Oké. Okay. Zo. Ja. Of wil je liever deze stapel? Ik hou het bij deze. Oké. Okay. Okay, mag de kaarten even schudden als je wil? Ja. Op de manier waarop je zelf wil trouwens. Als je zo wil, mag. Okay. Als je wil, weet ik wat. Whatever you like. Het gaat erom dat ze door elkaar gaan. Ja. Mag je even hetzelfde doen als ik? Met jouw stapeltje. Ja. Enig idee waarom ik het doe? Omdat je ze in elkaar kan drukken dan? Nee, vind ik wel leuk. Oké. Heeft geen functie verder. Pak wat kaarten uit je stapel. Ja. Draai ze om. Stop ze hier aan deze stapel. Doe ik hetzelfde daar voor jou.
Nog meer? Wil je nog meer kaarten onderling wisselen of zo of niet? Nee, ik doe nog even dit zo. Ik pak je deze natuurlijk hier even tussen. Ja. Goed zo? Ja. Oké. Maar dan gaat het dan over totale chaos creëren. Oké, dat is wel gelukt volgens mij. Dat denk ik ook. Als er nu nog mensen zijn die denken dat ik de volgorde van dit spel weet, dan moet ik ze zwaar teleurstellen. Want dat is niet het geval. Kijk, alle kaarten liggen echt gewoon helemaal vet door elkaar. Ben je het mee eens, toch? Waar. Oké, hartstikke goed. 100% waar. Waarom? Kijk, allebei de kanten, niet de mensen denken dat het speciale kaarten zijn. Maar ik heb vergeten te laten zien, maar het is een normaal kaartspel. Ik heb hier de kaartjes neergelegd. En op die kaartjes staat een voorspelling. Ja. Staat er ook op, kijk. Mijn voorspelling. Check even, zitten we binnen beeld. Mijn voorspelling. En die voorspelling die zegt dat 20 kaarten liggen met de beeldzijde omlaag. Dus oftewel, face down, zeg maar. Nou, ik ga hier beginnen. 1. 2. 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, hoe is het stift op? 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dat is echt wel knap. Dat is knap, ja. Dat is knap. Daarvan zijn 12 kaarten rood. Sterker nog, ze zijn allemaal rood. Maar het gaat hier om de achterkant, zie ik. Ik zie op de kaart dat de voorkant is. Wacht even. 12 kaarten zijn rood. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Even van tevoren. We hebben niks afgesproken. Je hebt echt willekeurig mee geschud, hè? Nee, ik ben serieus verbaasd. Heb je deze truc zelf ooit gedaan? Nee. Nee, ook niet. Daarom zegt ook iets. We pakken wel alle dingen uit de kast vaker. Dat hebben we niet ook gedaan. Nou, alle overige kaarten zijn oneven. 5, 3, 3, 7, 9, 2. Alles oneven. Alles oneven. Niet gezien, hè? Oké. Okay. Toch? Ik had het niet gezien, hè? Nee, dat kan niet. Dat is goed. Nee. Ja, sorry. Ik had er eentje van. Shit, is de fout gegaan. Oké. Oké. Kan er nou? Ik had het goed voorbereid. Alle kaarten zijn oneven. Er zijn twee tussen. Sorry. Laat aan zij, dat lijkt me sterk. Oh, wacht even. Behalve één kaart. Ik zal het niet vertellen zo meteen dat daarop staat dat de schop 2 moet zijn. Nou, dit is de vijfvoudige voorspelling. Verkopen we al jaren. Heel goed. Jaren. Het is een bestaand effect. Het is helemaal uitgewerkt door Bastiaan. We hebben er heel veel van verkocht altijd. Doordat we het laten zien. Maar zoals heel veel effecten. Belanden vaak de oudere effecten bij ons. In een la of in een kast. Weet je. En als er even niemand naar vraagt. Dan vergeet je het te laten zien. Ja, dat komt. Ja, en dat is gewoon omdat we veel te veel dingen hebben. Ja, dat is gewoon zo. Kijk, momenteel komen er 30, 40 nieuwe dingen per maand binnen. En dat betekent dat bij ons de nieuwe spullen, die we hebben op een bepaalde plek liggen nieuwe spullen, ja, dat blijft gewoon schuiven. En dat betekent dat nieuwe spullen niet lang nieuw zijn, zeg maar. Ja, als je 3 weken niet zou komen. Ja, dan is alles nieuw. Dan heb je al een hele lading spullen niet gezien, die erin is gekomen en meteen weer weg is gegaan. Ja, dat is. Ja, maar deze is uit 2008, dus dat is gewoon 8 jaar geleden. Dat is de vijfvoudige voorspelling, ik zal het even laten zien. De vijfvoudige voorspelling. Die krijg je helemaal compleet met de kaarten. Het is overigens een normaal kaartspel. Je kunt het met elk kaartspel vertonen, elk compleet kaartspel. Je krijgt de gelamineerde voorspellingskaartjes en een compleet Nederlandstalige uitleg. Er komt ook nog een video van, een instructievideo maken we ook nog een keer. Dat is ook heel simpel. Hebben we nog niet opgenomen, maar nu ik dit zo bespreek, denk ik, die moeten we eigenlijk ook even maken. En dan stoppen we daar een linkje bij en heb je ook nog een video. Is nog beter. Dus de vijfvoudige voorspelling, €25 en zelfwerkend. Zelfwerkend? Ja, zelfwerkend. Hey. Geloof me, toen Bastiaan ooit aan mij liet zien, ik snapte er echt geen hol van en toen legde hij het uit. En ik snapte het nog steeds niet hoe het kon dat het zeg maar zelfwerkend was. Hij heeft het diverse malen moeten laten zien voordat ik echt begreep. Voor het deal. Ja, voordat ik snapte dat er eigenlijk niks gebeurde. Dat is heel vage taal.
Maar als je het effect koopt, dan snap je precies wat ik toen ook dacht. Zo, er was heel veel vage informatie achter elkaar. Maar goed, krijg jij zakje al, Mark, of niet? Nee, niet meer. Ja, niet meer? Nee. Nee? Nou, ik ook niet hoor, maar onder mijn kinderen wel. En de jongste, die krijgt 1,25 euro zakgeld. Maar die kan volgens mij ook goochelen, want die elke keer zegt ze, ik heb niet genoeg zakgeld gehad. Ik zeg, hoezo? Ja, ik zal laten zien. Want elke keer geef ik haar 1,25 euro. Je hebt 50 cent, 50 cent, 20 cent en 5 cent. Dan zeg ik, ik tel het altijd nog voor, weet je. Dan zeg ik, je krijgt van mij 50 cent. Je krijgt 20 cent. Nou, 50 en 20 is 70 cent. Je krijgt 5 cent, dat is 75. En nog een keer 50 cent. Dat is bij elkaar dus precies 1 euro. 25, toch? Ja, 1,25. Toen zei ze tegen me, ja, maar je hebt me geen 1,25 gegeven, ik heb maar 50 cent gehad. Ik zeg, nee, ja. En dan heb je dus plotseling alleen nog maar 50 cent, zie. En dat is op zich raar. Nou, dit is de locking, ja, 1,25 truc, op zijn Nederlands. Locking, euro locking trick, 1,25. Hij kost 32,50. Misschien onlogisch voor iets met een waarde van 1,25. Maar het is verrekte goed gemaakt, laat ik het zo zeggen. Dus ja. Ik bedoel, je kan de munt uit handen geven. En dit is 1,25 euro. Hoe dan? Heel mooi. Presentatie kun je natuurlijk maken wat je zelf wil. Maar je kunt eigenlijk zien als een scotch en soda met 4 munten in plaats van 2. Niet nieuw ook. Maar één toevallig was gisteren iemand in de winkel. En die vroeg naar een scotch en soda eigenlijk. En toen zag ik deze liggen in de vitrine. Ik denk... Oh, we hebben ook dit. Toen dacht ik, hé, maar eigenlijk is het wel een, toch wel een gaaf ding, wat we eigenlijk ook niet veel laten zien. Dus bij deze, de Euro Locking Trick. 1,25 euro. Ga wel steeds voor... op achteruit. Ja, damn, elke keer dat je truc doet, kost gewoon 75 cent. Ja. Ja. Ja, dat is wel waar. Maar, ja, heb jij, ja, muntgeld is natuurlijk leuk. Ik weet niet of jij, misschien dat jij zegt, ik kan iets met biergeld. Ja. Nou. 10 euro. 10 euro. We gaan hem zelfs. Daar staat al een nummer op. Hoe heet zo'n nummer? Serienummer. Oh, maar die kun je wel even laten zien. 009. Ja. Mag ik trouwens dan laten even een beeld zien en zo een juiste omzien. Als je hem thuis wil opschrijven, schrijf hem op. Maak een foto van wat je wil. Ja, okay. Dan zet het beeld even stil. Ja. Oké, okay, dat staat er al op, maar om hem nog unieker te maken, ja. Mag je even je kruisje of je naam, of in ieder geval dat we kunnen zien. Kruisje zei je? Ja. Flauw. Nee, ik nog zeg grappig. Oké. Grappig. Weer een miljard wat ze moeten vernietigen bij de bank. Op dit briefje heb je dus jouw naam gezet. Mm-hmm. We gaan het briefje, daar gaan we langzaam een heel klein pakketje van maken. Want weet je wat mensen doen met kleine pakketjes? Nou, bij de post verdwijnen ze wel eens, maar ik weet niet wat jij gaat doen. Nou, kijk, als je een heel klein pakketje van maakt, let op, dan verandert dat pakketje in een briefje van 50 euro. Ja, hallo, maar daar kun je niet mee betalen met deze, hallo. Nee, daar kun je ook niet mee betalen, nee. En dat is heel jammer, maar dat was eigenlijk niet wat ik wou laten zien. Even een vraag. Was dat jouw 10 euro of mijn 10 euro? Die heb ik hier uit de kassa gepakt. Shit, dan was het dus mijn 10 euro. Dus die was van jou, ja. Nou, en dan zeg je iets over 75 cent van mij wat mij kost voor een munttrucje te doen, maar jij doet gewoon meteen met de 10 euro. Zo ben ik, zo ben ik, zo ben ik. Doe ik hem hier omhoog. Ik zal er nog een keer nog een klein pakketje van maken. Omhoog. Let op. Komt hij weer. En dan vouw je dat pakketje zo weer terug open tot het pakketje. En dan wordt het dingetje weer terug. 10 euro met jouw kruisje erop. Nou, het is toch fantastisch. Maar dat is eigenlijk ook niet wat ik wil laten zien. Hier laten... Het is niet wat je wil laten zien. Nee, laat iets zien wat je niet wil laten, laten zien. Oh. Kijk, ik zal hem nogmaals opmaken. Opvouwen. Voor een klein pakketje. Mm-hmm. Deze omhoog. Zo. Deze omhoog. Zo. En nu wordt het echt 50 euro. Ja, nou denk je, waar gaat dit
naartoe. Maar wacht, wil je even die stift aangeven die ik jou gegeven of heb? Ik die zelf? Oh, die heb ik zelf. Kijk, het mooie is, als je hier op tikt en je blaast een keer. Kijk, dan verdwijnt het briefje niet onder de mat, niks. Ja, en ik weet eigenlijk zelf ook niet waar die naartoe is. Dus, als jij het niet weet. Maar wacht, misschien zit die. Dat was een goede truc geweest. Dat was een goede truc geweest, ja. Nou, was eens in een dopje. We zullen eens kijken zelfs. Want als je hier het dingetje opendraait. Kijk eens. In dit. In deze stift. Kan hij? Zit, ja. Zonder dat ja, ze gaan je weer eens laat. Heb je net ook. Ik heb ook wel graag dingen gezien. Met kruisje. En met het serienummer. Nou, dit is wel heel mooi. Ja, dit is Bill to Mark van Nicolas Einhorn. Ja. Ah, vet goed gemaakt. Vet goed heel gemaakt. Goed. Ik zag het in Black Lokaal. Vet coole truc. Ja. Ik vind het allemaal super logisch. Want je laat ze met die stift erop tekenen en daarna zitten briefjes in die stift. Anders dan in een doosje, in een beeldtube met een glas wol eromheen en daar een zakje in. Ja, het is een logisch voorwerp wat je gebruikt. Ja. Ja, ik vind hem. Ik heb hem zelf ook, laat ik het zo zeggen. Ja. Is het easy to do? In principe ja. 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 En een reset is 1 seconde. Nou, laten we zeggen 3 seconden. Ja. Je hebt er geen extra dingen voor nodig. In principe reset is wel simpel. Moet je een jasje dragen? Nee, hoeft niet. Maar dan, je kunt de stift in je broekzak bewaren als je wil. Mm-hmm. Het kan natuurlijk handiger, maar je kan in principe zou je hem in je broekzak kunnen bewaren ook. Ja. Even een andere vraag. Mm-hmm. Wat je ervoor deed, het bang werd verwisselen. Mm-hmm. Staat dat in een video ook erbij, hoe dat werkt? Ja. Nou, dat is top. Oké, dus dan hoeven we niet apart iets aan te prijzen. Nee. Damn, dat is heel jammer. Ja. Nee, dat is allemaal. Ik heb het video zelf niet gezien. Helemaal de routine zoals hij hem doet. Dan hoef je natuurlijk van tevoren dat bankbiljet niet te verwisselen. Dat mag je gewoon helemaal zelf weten. Dat was niet veranderd. veranderen, ja. Veranderen. Maar. Ik denk wel dat dat misschien iets beter is. Kijk, want normaal gesproken, kijk, als je nou eerst heel klein op gaat vouwen, dan denk je, waarom doet hij dat? Zo ruim zo klein opvouwen. Ja. Dus als je eerst een trucje doet met het kleine opvouwen. Ja, dan raken mensen gewend aan. Ja, dan raken ze mensen gewend aan, aan het opvouwen. Ja, oké. Okay. Dus ja, beeldmaker Nicolas Einhorn. Ik zal je het doosje even laten zien. Ja, daar zit dus het spul in wat je nodig hebt om de truc tot een succesvol einde te brengen. Online video instructies. Ja, het is van Nicolas Einhorn. Dus goed. Die maakt goede dingen. Ja, die maakt geen rommel. Die maakt geen rommel. Die brengt gewoon en dus met uitgebracht een Vanishing Ink. Praktisch. Met Joshua J. Dus weet je ook, die maakt ook geen rommel. Combineer die twee. Twee samen. Ja, je weet dat je goed zit. Alles wat die mannen uitbrengen, is serieus zo, is goed. Is real life. Een Amazebox. Nest of Wallets is volgens mij van Nicolas Einhorn zelf, niet van Vanishing Ink. Maar allemaal, die Triad coins die nu nog steeds niet leverbaar is. Er zijn gewoon, heel veel effecten. Phantom Deck, allemaal. Het zijn allemaal gewoon goede dingen. Command Drop, is allemaal. En dan zit er dus deze, is daar aan toegevoegd. Ja. Kost €85. En dan heb je er echt een super gaaf effect bij. Mee eens. Helemaal mee eens. Dan heb ik hier een truc met een bout en moer. Check even. En een bout en een moer, ja. Valt niet veel aan te checken. Nee, zo is het. Zo is het. Er zijn mensen die, net als wat Uri Geller, die kunnen metaal buigen. Ik heb ook wel eens afgevraagd of ik dat zou kunnen. En ik wil eigenlijk wel even testen. Mijn plan is eigenlijk het volgende. Ik ga kijken of ik dat metaal, want daar is het van gemaakt, zacht kan maken. Ik weet niet of dat kan. Metaal zacht kan maken. Ja, dus het ziet eigenlijk dan zo uit, zeg maar. Dat je, houdt het zo, je wrijft. Dan zie je al heel langzaam, zie je dat zacht wordt, zie je? Heel langzaam wordt het zacht, kun je het buigen. Zo.
Nou, en als je nou aan deze kant gaat maken, dan kun je hem ook zelfs terugbuigen, de andere kant op, zie. Uh-huh. Het lijkt alsof hij nog helemaal zacht wordt, dat je hem zelfs allebei de kant op kan buigen. Terwijl het eigenlijk helemaal niet logisch is, want dit is eigenlijk een bout en een moer, die gewoon helemaal solide zijn. Dus het is niet logisch dat het kan. Welkom. Dit is A Strong Man by Jimmy Strange. Kanoontje power. Je hoeft niet strong te zijn. Dus zelfs ik zou hem kunnen. Ja. Ja, het is weer een nieuwe versie van een metaalbuig effect. Waarbij je als voordeel hebt dat je niet dat alle andere effecten slecht zijn, maar er zijn hele mooie metaalbuig effecten. Overigens, nu ik aan denk, zo gaat hij altijd, hebben we ook vanaf gisteren de DVD Liquid Metal van Morgan Strappler op voorraad. Daar leer je normale lepels en vorken zo echt op duigen. Dus je, hey, de stek. Hou je hand open, ik heb hier een lepel. Voep, en die buigt bij de mensen in de handen. The real work. Als je dat interessant vindt, check even. Ik zet die onder de naam van dat ding even neer. Dat is ook heel mooi. Die gaan we niet apart behandelen in een update nog. Misschien wel, maar het staat niet gepland. Maar dit is dus met een speciale poutmoer. Ja. Speciale pout, zo moet ik zeggen. En die maak je, neemt je al het werk uit handen. Dus je hoeft geen gekke dingen te doen. Het hoeft niet in de diepvries. Hij is altijd klaar voor gebruik als je bij je hebt. Dus het is een hele leuke versie. Inclusief online video van volgens mij ongeveer een uur, wat ik zag. Oké. Okay. Heb je dat nodig, een uur? Nee. Maar uit mijn hoofd hoor, want ik heb verschillende video's gisteravond gezien. Ja. Ja, goed gemaakt. Simpel te doen. Het is perfect voor street magic. Voor televisie ook denk ik dat het een heel mooi dingetje is. Ja, zeker. Ja, aanrader. Kost €75. Strongman by Jimmy Strange. Right. We hebben een grote doos al liggen. Ja, ik heb een hele mooie grote doos inderdaad. Covered Adaptions. Wat is Covered Adaptions? Een peak device. Nou, ja. Voor mensen die weten wat een peak device is. Impression device, ja, dat is ook het hadden we woord. Ja, ja. Ja, een nieuwe, niet per se een nieuwe methode, maar wel weer nieuwe technologie. Een nieuwe technologie ja. Om achtergegevens te komen. Achtergegevens, ja. Daar is het, dat, toch? Dat is wat het is. Dus een toeschouwer die mag iets opschrijven, iets tekenen, wat dan ook. En jij kan achterhalen wat dat is. Ja. En dat kan real time. Dus dat houdt in. Kun je het ding laten zien? Ja, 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 inderdaad. Kijk, je krijgt er namelijk een clipboardje bij. Ja. En nou. Dus stel, ik teken daar nu iets op, zeg precies. Maar. Dan kun jij, ik doe het niet zo, maar ik teken er iets op. Dan kun jij zien wat het is. Ja. En mensen mogen zelf een blaadje trouwens dan ook afscheuren. Ze mogen in een optekenen, zak stoppen. Ja. Afhalen, bijhouden. Je pakt het bord over. Ja. En je weet het. En je weet het, ja. Je kan ook gebruiken voor pre-show. Dat kan ook. Ja. Dat staat logisch ook, maar dat kan ook voor pre-show. Absoluut. Nou, waarom zit er in godsnaam met zo'n grote doos? Denk je natuurlijk. Nou. Nou, omdat er voor 700 performances ongeveer papier bij zit. Ja, echt heel veel papier. Ja, daar zit ook het speciale iets bij, waardoor je dat dus ja. Kunt doen. Ja, één ding wat niet op de camera staat, heb je er wel bij nodig. Dan moet ik even heel snel. Ja, dat is was zo vaag. Ja, oké. Okay. Dan maken we wat heel mooi is, is dat je het met elke pen, elk potlood, stift, maakt niet uit. Kun je het gebruiken. Ja. Dat vind ik wel heel cool. Dus ik kan zeggen, oh, heb jij toevallig een pen? Want ik heb geen pen bij me. Hopla, werkt. Ja. Dus het is niet zo dat je wil zeggen, ik heb een pen met een magneet, een elektronische pen, weet ik wat gekke dingen. Nee, zo werkt het niet. Het is gewoon een normale pen. Je hoeft dus geen high-tech pen te hebben of zo. Nee. En het coole vind ik ook nog, dat stel, iemand tekent iets op. Je zou het bordje doorgeven aan een tweede toeschouwer. Mm-hmm. Kan hij ook iets tekenen? Ja. Kan ook. Je kan het bord resetten onder de neus van de toeschouwer. Ja. Dat is. Je kunt het gewoon. Het is in principe, als je genoeg papieren opdoet, laten we dat voorbij zeggen. Als je er 5 vellen papier op doet, kun je de truc 5 keer doen, bij wijze van.
achter elkaar, zonder dat je iets hoeft te resetten. En dat is heel gaaf gemaakt. Het systeem waar Wolfje op gaat moeten, ergens overal heen lullen. Er zijn weinig impression devices die dat zo makkelijk en zo snel kunnen doen. Ja, is ook zo. Kijk, soms moet je schoonpoetsen, soms moet je iets vervangen, soms moet je iets wissen. Nou, hier moet je ook iets doen, maar het is ongeveer dit. Nou, dat was duidelijk. Ja. Het is dus heel gaaf. Dat is nog overdreven. Dus je krijgt eigenlijk meer dan dat je misschien in je hoofd hebt. Het is ingewikkelder dan je denkt, maar tevens in uitvoering daardoor juist heel simpel. Deze dingen, de basis voor deze dingen, is een bestaand iets. Dat zeggen ze ook in de teksten. Maar die worden niet meer gemaakt. Dus zover ik begrepen heb, heeft de maker van deze pads, van dit hele ding, heeft... De laatste partij opgekocht. En zodra die ook op zijn, kunnen ze dit ook gewoon niet meer maken. Dan is het klaar, dan is het einde. Dus het is... ik weet niet hoe lang ze nog in de handel blijven. Het kan goed zijn dat wij dit nu vertellen. En dan volgende week dit systeem niet verkrijgbaar is. Dan is dat zo. Dan zetten we het misschien via een extra opmerking even in de video. Maar ja, ik vind het een heel gaaf systeem. En je krijgt het zo compleet. Kijk, overigens is het normaal papier. Maar het moet een bepaalde afmeting zijn dat het dan mooi oppast. En ze hebben het gewoon voor jou al heel veel klaar gemaakt. Je kan bij elke drukkerij kan je zelf het ook laten snijden. Maar waarom zou je dat doen als je het compleet krijgt? Ja. En dan, ja, dit in principe doet dit ja, voor jou de truc. Maar ik wil zeggen... Ja. Maak er wel een mooie presentatie bij. Ja, maar je presentatie maakt het. Kijk, als jij met vrienden wat zit te drinken en je pakt zo'n gek ding uit de kast en vraagt iemand iets op. Of gek ding. Zo'n ding uit de kast en vraagt mensen iets op te schrijven, is dat niet logisch. Maar als je dat in een normaal verhaal giet, is daar niks mis mee. Nee. En alles staat te val met je presentatie. Ja. Dat is gewoon zo. Dat is zo. Daarom kunnen wij sommige dingen wel goed laten zien en sommige dingen minder goed. Omdat wij een presentatie bouwen op door er heel lang over na te denken of door heel veel ervaring. Door het veel te doen. Nou, veel van de dingen die wij hier pakken. Die hebben wij of net gisteren gekregen of vorige week. En oudere dingen, die hebben wel een presentatie bij, want die houden al heel lang. Zo is het gewoon. En die kunnen we vaak beter laten zien. En zo geldt het gewoon net voor je optredens. Ja. En eigenlijk moet je pas gaan optreden met iets als je een goede presentatie hebt. Ja, want laatst was iemand in de winkel die had zoiets gekocht. Niet deze, maar ook een Peak device. En achteraf vond hij dat de minst sterke truc die hij had. Ja. Maar als je zegt, ik doe dat truc, dan is het ook sowieso wel minder sterk. Nee, precies. Kijk, en als je daar in zijn juiste verpakking giet, dan zou daar je allersterkste truc kunnen zijn. Ik vergeet het niet, ik heb een klein verhaaltje tussendoor. Er was misschien een jaar geleden een meneer hier en die kwam binnen en die zei, nou, we zijn hier in de buurt op vakantie en ik zag hier Magic Shop. Daarvoor hebben we het Dynamite Magic Shop. Maar hij zei, het gaat over de goochelwinkel, had ik dan over boven de deur staan. En ik denk, ik ga toch eens naar binnen, want ik wil iets vragen. Ik zeg, ja, kan ik hier leren gedachten lezen? Ik zeg, hoe bedoelt hij dat? Nou, zegt hij, ik was laatst ergens, maar er was een goochelaar, maar die kon ook echt gedachten lezen. Oh ja, ik zeg, ja. Oh, wat deed hij dan? Nou, dat was echt niet normaal. Ik zeg, wacht even, mag ik wat laten zien? Ik zeg, misschien dat ik weet wat hij bedoelt. Ja, neem even iets in gedachten, gewoon een willekeurig iets. Het maakt niet uit wat het is. Ja, heeft hij iets in gedachten? Ja, oké. Ik zeg, weet je wat, schrijf het even op een kaartje hier, stop het in uw zak. Ja, heeft u het op, dan kunnen we dat zo meteen ook aan die mensen hier omheen staan ook even laten zien dat het ook echt wat hij heeft opgeschreven. En die man schreef wat op, stopte in zijn zak. Ik zeg tegen hem, ah, wacht eens even, u houdt toch van mooi weer, hè? Ik zeg, mooi weer, zo, ja, ben ik wel gek op. Toch, lekker naar buiten. Hè? En dan gewoon een kaartje mee, of een tomtom mee. En dan gewoon uren lekker, helmpje op. Op de brommer. Toch? En die man die kijkt me aan, kijkt zijn vrouw aan en zegt, nee. Ik zeg, je houdt toch van, van brommerij, hè? Ja, ik heb het idee iets met een brommer ook zeggen, merk ik. Ik denk, een Vespa of een Kreidler, een heel oude brommermerk. Kreidler kan dat? Nou, zegt man. Echt? Dit kan niet, zegt hij. Dit kan niet. Hoe kun jij weten wat ik denk? Nou, even om een idee te geven. Die man was er vol van overtuigd. Misschien kijkt hij dit filmpje niet trouwens. En het kan, dat ik kan gedachten lezen. Ja. Ik kan geen gedachten lezen. Maar het gaat erom, de situatie was erna dat ik dat in dat jasje kon gieten ook. En zo hoort het eigenlijk ook. Ja. Als jij zegt, ik ken een leuk trucje, schrijf even iets op,
Want ik weet wat jij opschrijft. En je doet vervolgens een of ander raar mapje. Het is een ander jasje. Ja. En op het moment dat mensen dat jij iets doet voorkomen. Wat het verhaal goed is. En mensen totaal niet bezig zijn met het trucje. Maar met het feit dat jij misschien nog wel een verhaal à la Coldwing eromheen gooit. Wat matcht. Of wat je kunt aflezen van een woord. Dat maakt het. En ik zeg niet dat ik een perfecte gedachtenlezer ben op dat gebied. Maar wij moeten vaak goochelaars verbazen hier. En goochelaars, we kunnen een heel mooi verhaal ophangen. Goochelaars weten ook dat wij bepaald gaven niet hebben. Dus wij vaak draaien en zeggen, we maken er niet zo fancy iets van. Maar voor iemand die hier kaal binnenkomt, een leek of wat dan ook, die dan dat heeft gezien. En wat voor hem een wonder is. En wij kunnen dat wonder hier ook laten zien. Dat is vet verbluffend. Maar ook laatst toen ik mensen vroeg, bijvoorbeeld was er bij Victor Mits de vetste truc vonden. Van alles bij elkaar zeiden ze, dat hij die pincode weet. Ja, dat is ook zo. Is ook zo. Ja. Mensen vinden de... Ik vind ook dat super weet, impressive. Ja, dat is ook zo. Ik weet niet hoe dat kan. Covered Adaptions. Oké. Quanten kosten €165. Ja, niet goedkoop. Ook trouwens een hele uitgebreide online video erbij. Maar heel goed. Mark Elsen. Ja. Weet je wat ik gisteren heb gekocht? Vertel. Een loterijticket. Een loterijticket. Nice. Ik hoop de lotto te winnen. Hoop ik. Dus ik heb er eentje gekocht. Een Amerikaans lotto-ticket. Er schijnen dat de prijzen groter zijn. Yeah. En toen zei mijn vrouw ook. Nee, ik geloof daar nou niet in. Ik zeg, weet je wat? Doe iets anders. Maak er gewoon cashgeld van. Geen probleem. Geen probleem. Maak er gewoon echt geld van. €20, €30. Beter dan allemaal die lotjes kopen. Nou, dit is een voorbeeld van Split. Wauw. Ja, we hebben heel veel van deze dingen al in de voorverkoop verkocht. Split van Yves Domerck. Helemaal geproduceerd. En de video is ook gemaakt door Jean-Luc Bertrand. Die ook alle DVD's van David Stone bijvoorbeeld maakt. Dus je weet gewoon dat het goed in elkaar steekt. Overigens, de instructievideo online is ongeveer 10 minuten. Ongeveer, hè? Dus dat zegt iets over hoe gecompliceerd het is. Niet dus, het is heel makkelijk. Moet je de gimmick maken? Ja. Waarom moet ik die nou weer maken? Omdat die voor elk land anders kan zijn. En ze niet voor elke ding een gimmick kunnen bijleveren. Overigens, ik heb deze gewoon even helemaal zelf gemaakt. Ik heb niet een gimmick gebruikt die hierbij zit. Maar hier zitten allerlei biljetten bij. Mm. Die kunnen veranderen uiteindelijk in echte bankbiljetten. Nou, in principe kan ik even iets wel laten zien. Ik zal het niet helemaal openmaken, want dan zie je meer dan je mag zien. Kijk, als je dat een beetje vastgeplakt. Kijk, je hebt heel veel dingetjes erbij zitten. Dit kan ik op zich wel laten zien. Dat doe ik eigenlijk niet verkeerd. Allemaal gemaakt van Tyvek papier. Dat is in principe een niet scheurbaar papier. Kijk, er zitten ook kassenbonnetjes bij. Dat zijn allemaal dingen. Dat zijn de briefjes die je eerst laat zien. Deze is mooi eigenlijk, voor wat ik net deed. €30, maar ik wilde niet meteen het pakket aanbreken. Dat zijn allemaal dingen die je kunt laten zien voordat je biljetten veranderen. Kijk, aan de andere kant. Er zijn twee kanten op drugs. Je kunt kiezen welke dat je gebruikt. Allemaal kassenbonnetjes, ook erg leuk. Dat je zegt, ik moest laatst geld betalen. Maar ik had alleen maar een kassenbonnetje. En dan verander je dat. Dit is ook leuk. Laat je deze €100 veranderen, 2 van 50. Zie je, de getekende. Ze zijn er voor alle soorten biljetten ook, zit er wat bij. Dus je kunt zelf kiezen wat het is. Je moet de gimmick zelf maken, zei ik al. Is dat moeilijk? Nee, is niet moeilijk. Het kost je een echt biljet wat je even moet bewerken. Als je er ooit spijt van krijgt, of je wil stoppen met je truc, dan kun je dat alsnog gewoon weer gebruiken. Om uit te geven trouwens. En je gebruikt nog een biljet trouwens, nog eentje. Nog een echt biljet, daar kun je zelfs mee betalen op dat moment. Ook mooi. Ja, ook mooi. Dus je hebt in totaal 2 biljetten zeg maar, waar het in verandert op het einde. Hoe lang doe je erover om de gimmick te maken? Nou, het filmpje duurt 10 minuten. En in die 10 minuten maken ze de gimmick. En tonen ze hoe het werkt. Dus langer dan dat duurt het niet. Zou je je biljetten ooit willen recyclen? Dan is het aan te raden om rubber cement mee te bestellen. Dat zeg ik even bij. Dus gewoon zonde als je namelijk dan niet mee bestelt, als je dan de truc krijgt en nog niks kunt. Hm. Ik zou, als je niet hebt, een potje rubbercement mee bestellen. Voor de rest zit alles erbij. En je kunt ook meerdere gimmicks gewoon maken. Dus je kunt, als je zegt, ik wil maken 3 of 4. Er zitten namelijk heel veel briefjes bij. Kun je ook meerdere gimmicks maken, zodat je kunt kiezen wat je gebruikt. Ja. Ja. Super visueel.
super visueel. Check de demo op de website. En dan zie je onder andere Dynamo en allemaal bekende andere goochelaars. Zie je dat ding al gebruiken. Dus het ga je ook absoluut overal op tv en op YouTube voorbij zien komen. Hier in die de koopt. Ja. En het mooie is, nou eigenlijk niet het mooie. We hadden er een heleboel voor besteld. We hebben er nog een paar van over. In Amerika zijn ze momenteel ook al uitverkocht. Dus het kan goed zijn dat als je dit filmpje kijkt en je gaat naar onze website, want onder dit filmpje, als je op meer weergeven klikt, zie je alle artikelen staan die we behandelen. En je klikt op de link dat er staat, dit artikel is niet gevonden of dit artikel is momenteel even uitverkocht. Want het is heel hot en in Amerika momenteel al unavailable. Het komt gegarandeerd weer, want ze zouden stom zijn als ze het niet heel snel regelen. Split. Vet cool. Kost €45. Alright. Hebben we nog iets? Ik heb nog één dingetje. Oké. Okay. Dus de laatste, the last one. Een kniptangetje. En een spelkaarten. Wat. Of hebben we nog? Nee, doe dit zo. Ja, mag ergens stop zeggen wij zelf wel. Stop. Stop. Zeker? Prima. Jij zin. Wij hebben hier een schoppenboer. Ver? Tot zover niks bijzonders. Nee, dat is niet de truc. Nee. Dat is niet de truc. Die schoppenboer gaan we iets moois mee proberen. Ik maak namelijk een tangetje. Dat is een hole puncher heet dat. Daar kun je een gaatje mee knippen in een kaart. Doe even zo. 1, 2, zo. Daar kun je een gaatje mee knippen in een kaart. En dan heb je hier dus ook echt een gaatje. Ja? Een gaatje. Voor even ver. Echt een gaatje. Dat gaatje, dat kun je verschuiven door tegen de kaart te flikken. Zo. Kun je het gaatje naar een andere plek laten zien. Dat kan. Als jij zegt, vind ik leuk dat dat gaatje aan het duw zit, dat is leuk. Maar je kunt nog beter het gaatje nog verder laten gaan naar die kant. Dus dan heb je het gaatje hier zitten. Wow. Ja, dat is wel grappig op zich, toch? Nou. Stel dat je nog een kaart erbij pakt, dat is ook wel leuk. Dan kun je bijvoorbeeld dit doen. Kijk, let op het gaatje. Hè? Ja, ja. Let op het gaatje, let op het gaatje. Let op. Kun je het gaatje gewoon van deze kaart bijvoorbeeld nog naar een andere kaart verschuiven ook. En dat vind ik zelf natuurlijk helemaal cool. Ja, toch? Nou ja, ja. Ik vind dat wel cool. Mooi is trouwens, als je nu wil ook, weet je wel, deze mag ik eens opchecken, dat alles gewoon te onderzoeken is ook. Nou, dus een mogelijkheid, een versie van Void. Kwam ook gisteren binnen. Van Agustiu. Nou, die Agustiu, die maakt gaaf dingetjes. Ik weet niet of je zijn cross bezit, of je zijn name tag bezit. Dit is zo goed gemaakt, dat ik andere namen van de artikelen nou zou moeten gaan noemen die minder goed zijn. Want dat ga ik niet doen. Maar dit is tot in het kleinste detail goed. En hoe kan ik dat uitleggen? Je kan een gimmick maken met van kaarten. En een knip en dan maak je een gimmick. Waardoor die goed is, maar niet perfect. Of je gaat speciale kaarten laten drukken. Om daar vervolgens de gimmick mee te maken. Zodat er echt gewoon niks aan te zien is. Want je kan gewoon in elk stadium van het verplaatsen van het gaatje, kun je de kaart aan beide kanten laten zien. Ja, nou, en dat kan bij andere versies niet. Klopt het patroon van de kaart, om het zo even te doen, blijft kloppen. Ondanks wat er ook gebeurt. En dat is gewoon, ja, precies werk. Maar dat zijn al zijn dingen zijn zo precies. Ja, want die nameteken komt ook op de 100ste millimeter. Dat is toch? Dat is. Dus dat is gewoon echt, dat is, als je, wat je van hem koopt, hoef je eigenlijk niet bang te zijn dat je rommel koopt. Absoluut. Je krijgt de DVD, zal ik het niet zien. Je krijgt twee gimmick kaarten bij. Eén dubbelbekker en een gewone kaart. Dus je kunt kiezen wat je wil doen. Er zit ook een hele mooie routine bij waarbij op het laatst eindig je met die kaart met het gaatje, zeg maar. En dan laat je een andere gesigneerde kaart houden erbij. En dan doe je dit zo. En dan is het gaatje uit deze kaart verdwenen. En hier zit visueel verschijnt het gaatje erin. Kon ook, maar hey, we hebben het ding gisteravond binnengekregen. Ik heb alles op me zitten bekijken, zitten doen. Dus ik vond het al even prima dat we het zo even deden. Maar check anders de demo ook. Ja, dit is heel goed gemaakt. Dit kost overigens, Void kost €45. Nou, heel gaaf. Ja, zonder tangetje. Tangetje moet je even zelf regelen. Wij hebben er momenteel niet veel meer. Ik zal ze wel even activeren op de site. Ik heb ze even afgehaald momenteel. Omdat we een heel beperkt voorraad hebben en we ook nodig hebben voor andere effecten. Ponstang heet het. Peperpuntje, ponstang. Ja. Ja. Nou, we zijn er doorheen hoor. Vind je goed zo?
zitten zo meteen weer aan. Nou, we zitten weer bomvol met effecten. Bomvol met nieuwe dingen. Met nieuwe dingen, met leuke dingen. Oh, ik zie dat we één hele gave zijn vergeten. Die gaan we de volgende keer doen, want die hebben we niet meer gepakt meer. Hadden we wel willen doen, maar die zat er. We waren tot de volgende keer. Want de volgende keer hebben we veel meer moois te melden. Voor de rest hebben we... Bedankt voor het kijken weer. Ja, bedankt voor het kijken. Verder geen nieuws. Tot de volgende keer. Adieu. Hoi.